En een 44-jarige man uit Roermondse is donderdagavond opgepakt na een korte achtervolging op de A73. De man zout als bierrier in een bestelbusje dat door de marechaussee tot stoppen werden gedwongen. In het busje trof de politie vaten aan met ecstasy-afval. De bestuurder van de bus kneep er te voet tussenuit, maar de bierrier, de 44-jarige man uit Roermondse, werd opgepakt nadat er in de kraag was gegrepen door een oplettende burger. De politie is nog op zoek naar de helper om hem te bedanken voor de assistentie bij de aanhaling. Het busje had tijdens de achtervolging al de wagen van de marechaussee geramd. De afgelopen weken zijn er in de omgeving van Venlo op meerdere plaatsen vaten met drugsafval gevonden. Het lijkt erop dat deze keer de dumping werd voorkomen.